is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Justitie wil kwekers en handelaars van hennep straffen als een criminele organisatie. Dat was duidelijk op een rechtszitting dat 8 verdachten van wiethandel vakkomen moesten. Ze waren oppakt na het oprollen van hennepkwekerijen in Donkerbroek, De Gediek, Luxwoord en Bontebok. We hebben een handgranaat ontroffen, we hebben een revolver ontroffen en ik dacht een machinepistool. Dat wil net zeggen dat zij dat al gebruiken om oren te bedriegen of uit te persen. Maar dat betekent wel dat het om een wereldje gaat waarin als bang was wezen voor de concurrentie. Meer dan 100 Frieske middelbare schooldocenten staken in het kwartermaatje van de zomervakantie en de 1040 uren warm. Likas op burgemeester Harmsmas kwam op De Gediek. Zo'n 50 van de minor 74 leraren staken. En daarom wordt er jood geen les doen. Het is een hele moeilijke beslissing, ook voor de leraren. Want dat je geen les houden is voor de leraren het allermoeilijkste wat er is. Juster zei er eentje, maar eigenlijk is het wat vloeken in de kerk, zo voelt dat. En ze vinden het ook heel moeilijk. De plannen van minister Maria van Bijsterveld binnen net het enige dat de leerkrachten dwars zit. Nou, je hebt een protte verhaal van je hebt een protte vakantie en je bent een kwartier of 3 thuis en zulke soort zaken. Maar wat er eigenlijk daadwerkelijk dien wordt, dat werd eigenlijk net zien. En hij en de zoon uit Gerkes Kleester bleven langer vastzitten voor de zware mishandeling van een politieman. Het waren een weekend in Kolm. Die een 40-jarige heid moet nog 7 dagen zitten, zijn 17-jarige zoon nog 14 dagen. Bij een ruzie sneunt de nacht in Kolm waar de politie zo hut op de Holleslijn dat er boeten westen rekken. De zoon werd ervan verdacht van het bezitje van het stabringen van zwaar lichamelijk letsel. De heid werd verdacht van ierlijk geweld en mislediging. De veerboot tussen Holwert en het Ameland hield niet meer problemen, maar de onjipte van de Fargeul. Juist er zelfs een veerboot waarom ging naar het Ameland, omdat hij net verder koer. Door de wien en het tij stierde de ambitiewetter dat de kapitein benauwd wie dat de boot verster in de soer. En pas uren later weer voort kunnen soer. Rederij Wagenborg spreekt van oermacht en verwiest klachten terug naar Rijkswettersteert. In april komt er een boek uit over Redmar Smedema, de jongen die in 2010 verstoor na een vechtpartij in Club Q bij Catrebra. Kees Smedema had het hele proces om het deer van zijn zoon heen opskreun. Al dat materiaal komt nu in eigen beheer in boekvorm uit. Van de opbrengst wil Kees Smedema een opleiding van rouwtherapie volgen. Een mijlpaal voor afvalverwerker Omrin op Ecopark De Wierde bij Oudeharske is in 10 jaar tijd 100 miljoen kuub biogas uit greenafval produceert. En dat is genoeg om een stad als Ljouwert een jaar lang van energie te voorzien. Omrin wil het biogas tenai zelfs verwerken naar green gas. Daar zit meer energie in en het zal ondergebruikt worden als brandstof voor de eigen vrachtauto's. Ik wil de afvalverwerker streeklucht leveren aan het Iergasnetwerk. Voor het omvormen van het biogas, maar er wil een aparte installatie gebouwd worden. Dan moeten wij een gasopwerkingsinstallatie hebben die zeg maar de stoorstofjes die er nog in zitten, met name CO2 eruit gaat halen. Daarvoor moeten wij een vergunning hebben en in die procedure zitten wij nu. De installatie kost het trein heel miljoen euro en zal stakom hier in Bedrogium. In de lijouterbussen van de Connection binnen het Frieske gedichten verdroegen in het rand van de Nationale Poëzijdag. Het experiment, een initiatief van deputaire Kramer om de Frieske taal onder de aandacht te brengen van een breed publiek, wordt uitgevoerd door de jonge finalisten van de Frieske Poëzijkrieg Festival. Verskopt door voeten, vertagen door handen, maailutsen door het wetter. Een enquête moet uitwijzen of de reizigers het project waarderen hebben. Is dat het geval, dan wil Connection vaker Frieske gedichten jaren litten in de bus. En dat besluit het waar. Joen is nog rein, letteropklaring en een temperatuur van 2 graden boven nul. Er stiert een vrij krachtige zuidwestenwind. Morgen is het droog, maar geregeld zinnen en een temperatuur van 6 graden. In het watergebied kans op een winterse bui. De zuidwestenwind is morgen matig en vrij krachtig. En om zoveel is een kwartier. Hier kan je dadelijk zien naar Heer en Check. En ik meld me maar meer Fries Nijs. Als om 6 worden.